Oproep aan ambtenaren. Dat heeft allemaal te maken met de vergadering die vanmiddag in de Ansingstraat zal worden gehouden tussen het Centraal Georganiseerd Ambtenarenoverleg en de regering. De ambtenaren willen dat de korting van 12,5% op hun salaris wordt teruggedraaid. De regering wil dat ook, maar die wil niet verder teruggaan dan 1 januari 2024. Terwijl de ambtenaren willen dat het teruggaat tot 1 januari 2023. Het heeft allemaal te maken met de korting die is opgelegd als gevolg van de COVID-leningen. Nou, vanmiddag om 2 uur wordt er over vergaderd tussen regering en ambtenaren. Maar nu heeft Wim van Lamoen, adviseur van vakbond Straf, alle ambtenaren en gepensioneerden opgeroepen daadwerkelijk naar de Ansingstraat te komen om te laten merken dat men het niet eens is met een beperkte teruggave van die 12,5%. Ambtenaren moeten ervoor gaan staan dat het daadwerkelijk tot en met 1 januari 2023 wordt teruggedraaid. Dat zegt Van Lamoen. Dat geldt voor ambtenaren, maar ook voor gepensioneerden, omdat het natuurlijk nog geïndexeerd moet worden. Het salaris van 2023 en op basis daarvan krijgen ze een pensioen. Dus het is belangrijk, zegt hij, dat veel mensen laten weten dat ze niet eens zijn met de stellingname van de regering. Om 2 uur begint de vergadering bij het gebouw van de